Pier en Marieke sjoggen zoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Draakje vleenen. Marieke had op zolder een grote draak vonden. Net een griezelbeest, maar een vlieger om uit het draakje vleenen. Hij had van haar broer west, maar die doet er niet meer mee. Dat nou mooi Marieke hem ha. Het is een hele krutte, kleurige draak. Het waait joert dat het rikkert. Prachtig waar om de draak op te litten. Hoi Pier, zie wat ik ha? Kies mij? Op het sportveld kunnen we me opletten. Ja, leuk. Maar ik moet eerst de hoen uitletten. Oh, Bijke, ken wel mij? Kinderen op het sportveld lekker omvleenen. Oh, dat is ik zo. Ik in mij. Ik zal me even aanmelden. Een kwartiertje later binnen Marieke en Pierel op het sportveld. Marieke rolt het touw uit dat op een haspeltje zit. Pier had de hoen los en gooit een tennisbal zo vier dat er kind het veld door. Pak hem! Bijke draaft er voort als een wild achterom. Waait het net de hut? Stwarm het has, man! Dat is juist goed! Het is een grote draak, jongen! Mijn broer zei, hoe harder het waait, hoe beter het wordt. Hij kan wel stikken waaien. Nee, dat valt wel wat ta! Bijke wordt heel nog gek van die wien. Zo, Bijke! Pak hem! Pak hem, Bijke! Weet je wat ik grappig vind? Een draak moest opletten en een hoen moest uitletten. Wat is daar grappig hoor? Samar, daar betocht ik niet in. Was jou de draak beet horen? Dan ren ik met je touw achteruit. Oké, die kant uit. Mast in de wien oprennen. Ja, dat weet ik echt wel, koekenbakker. Houd maar goed heeg. Ik krijg al lamme jerms. En volgens mij waait het de hut. Klaar? Als ik ja op, moest hem loslaten. Ja. Het slag het in één keer. De draak schiet als een raket omheeg. Wauw! Hij doemt het nou heeg in de lucht. Marieke had houden en keren om hem beet te houden. Zo straks die de touw. Goed, hé! Ja. Maar hij squat wat te vallen. Ik krijg hem net stil. Ik zei die al, het waait de hut. Als ik mij de wien mij in, dan wordt het wat beter. Mij kijk eens. Ja, goed. Het touw door mijn zeer onder hond. Zo. Haast hem. Oh, een beetje. Wat een kracht, sis. Wat squort dat ding? Kaffee, was maar de wien mij draven. Dan doet het minder zeer. Pier en Marieke draven het veld door. De draak doemt het voor haar nut. Maar als ze weer rondzillen in een wien op, dan kan ze de draak haast net mooi krijgen. Ik weet wat. Wij binnen het touw om Bijke zijn halsbal vast. Als ik het baltje dan voortgooi, gaat Bijke er wel achterom. Die kan wel in de wien opkomen. Ken dat wel? Je wist wel. Bijke. Bijke, kom hier eens. Braaf. Bijke, zit. Zit. Hij kan wel smoren. Oh nee, jong. Dat valt wel wat daar. Hij loopt zelfs ik altijd als een kek onder riem. Hij kan wel wat haar. Mooi. Zo. Baaske biedt even een touwtje om in halsbaan. Leuk, hè? Zit het goed? Wat dat Baaske hier? Een baltje, Bijke. Let op. Denk je er. Pak die bal. Pak die bal. Bijke draaft voort achter het baltje jongen. Maar het valt hem nog net ta. Hij komt haast net vooruit. Sas wie rint dat, maar die vlieger in de wien op. Oh nee, Pier! Wat Sjen! Bijke! Stop! Oh nee! Oh nee! Maar Bijke stopt het net. Bijke kan het stopje. Zijn pootjes staan net langer op een groen. Hij zweeft en in neemt de vlieger hem mooi omheeg. Hij vlucht over de voetbalgoal heen, liek op de hege bjennenta. Oh Pier, wat nou? Hij komt als in de beemon!
Bijke! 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 Steen het zo dom te roppen, jongens. Shut dan. Daar is het zo. Hier hing het in de bim. Hoe maakt dit nou? En mijn draak. Waar is die? Ja, die hing het aan de andere kant. Maar we moeten Bijke redden, oor smoorter. Die heel zijn weer met een liederen. Nee, kom, de draak. Als we die losmeidje, zal ik het Bijke ook wel weer naar onderen. Kom mij. Beide bijen draven om de bjemmen heen. Aan de achterkant hing het de draak in de takken. Ze kunnen hem krek trekken. Piers kwart de draak naar onderen en maakt het touw los. Het zit hem tussen de vingers terug. Auw. Aan de andere kant joggen ze Bijke naar onder een zakje. Hij komt mooi op de poortjes te lonen en stutsie giezeljend rint er naar Pier en Marieke touw. Het touw sleept achter hem aan. Als ze even later thuiskomen, stiet Marieke haar memmel op een uitkijk. Nou, ik zoek krek naar hem touw. Ik wou er wat ongereisd. Het waait zo hut. Ik dacht die band die keer wel in een slinger waaien. Valt wel wat tijd, hè? Al in de hond die haast voortwaait. Ja, maakt je dat de kot maar wie is? Nou, wat is Ja, dat? dat is ze. Dit is weer. Ja, een rare band.